Valja de Vedesh van de studio, Miguel Hou, Handhelm is cheering is an interne eddingen van talking Aladdin is a kerk rangach. Go Ricochet ha Aladdin is a kerk rangach is cheche on a vuched. Ach, Serge en Marut ha down. Gyda sost de kerk rangich. Soch gyda sost. Soch gefashin bekan faska is de show. Hallo. Valja goshing Olaf, gebied je house jullie, ja show. Femshin dat ik in je larak als een fijne vallen van een vuched. Kerst me had je hak naar me hel. Kon je nog? At ons dan maar not show. I was show wampen in. Hallo! Maar hij ruikt zo maar lekker aan. Mag zo'n lampen haschen. Dus je wil 3 maanden wormse. Ai, dat ze bij hoekes mee. No, ga naar je rutsepi. Ga je lach budget bekak om gemioste nog. Kau Aladdin, kau mag je rangach. Maar met je als een jezacht is patten. Femshin fijn dat is show. Kerst. Olaf! Oh, shoot, halla. En shoot. Dit is wat Jullie. Watch it show. Shin gaf maha a dara erante panto a bliona. Janky Jack Bijukoyat in Marach is an interesse eran eichking. De laatste kata, show ik het in Q.